Good sleep pakken, belangrijk. Heb je wel eens les van de winterdip? Winter depression. I'd say a bit, I guess. Ja, het wisselt een beetje. Wist ik precies wat het is, wat het inhoudt? Het wordt natuurlijk jaren zuster, dus het is natuurlijk dat dan meer dat dan misschien alleen nog feels. Door het licht misschien, minder mensen die hebben minder zon, vitamines. The sun is not shining anymore, I think. Like it's cloudy all of the time, and like foggy, and it rains, I'd say. And it kind of depresses you in a way or something. Als ik tips van mensen die een winterdip halen, wat is er ook eens dan? Ja, probeer toch de leuke dingen op te zieken. Dus met je vrienden nog praten of dan toch maar een filmpje ervan. Niet te veel winteravonden helemaal alleen spenderen, misschien vitamine bijslikken. Om weer naar buiten gaan, nog steeds. Ook in het Niet donker. binnen blijven. Ja, ook in het donker. Gewoon blijven lopen. Gewoon de kou trotseren. Gewoon alsnog gezellig naar buiten gaan. Good sleep pakken, belangrijk. En rustig gewoon dan.